Net als mensen zijn ook planten vatbaar voor allerlei ziektes. Maar waar gaan zij op consultatie? Wel onder andere in het diagnosecentrum voor planten van ILVO. Ik heb een lavendelplant bij mij. Die werd ons aangeleverd door het FAVV, het Federale Agentschap voor Veiligheid van de Voedselketen. Zij doen officiële staalnames om na te gaan of bepaalde schadelijke plantpathogenen aanwezig zijn. Deze lavendelplant gaan we onderzoeken op aanwezigheid van Xylella fastidiosa, een plantschadelijke bacterie die op dit moment in België nog niet aanwezig is. Niet in de plantensector, ook niet in onze natuur en ons stedelijk landschap. Maar die wel meer dan 300 mogelijke waardplanten heeft, waaronder lavendel, maar ook eik bijvoorbeeld of olijf. Ons onderzoek daarin is heel belangrijk. Een aantal jaren terug werd inderdaad Xylella vastgesteld op een olijfboom bij een plantenkweker. Gelukkig waren we er heel vroeg bij en hebben we kunnen voorkomen dat de bacterie hier binnen België verspreid is. Alles is kunnen vernietigd worden. Dus het toont wel aan dat ons onderzoek belangrijk is. Die Xylella-bacterie heeft, zoals gezegd, meer dan 300 waardplanten en die staan allemaal beschreven in een Europese verordening. Taak van het voedselagentschap is om die plantensoorten allemaal te gaan bemonsteren en bij ons binnen te brengen voor analyse, zodanig dat we er zeker kunnen van zijn dat die bacterie niet aanwezig is. Ik ben Annemie, ik werk al 20 jaar binnen het Diagnosecentrum voor Planten hier op ILVO, samen met een 25-tal collega's, waar we dagelijks onderzoek doen naar plantenziekten en plagen. Het Diagnosecentrum voor Planten vervult verschillende taken. Ze helpen onder andere om import en export van plantaardig materiaal veilig te houden. Het onderzoek naar de Xylella-bacterie is daar slechts één voorbeeld van. Mensen die professioneel bezig zijn binnen de plant- en tuinbouw, die willen soms plantgoed importeren of exporteren. Maar het is daarbij natuurlijk wel belangrijk dat er geen ziekten of plagen op aanwezig zijn die we niet mogen binnenbrengen in België enerzijds of in het geval van export ook zeker niet mogen verspreiden naar andere landen. Daar komen onze analyses dan van pas. Wij gaan kijken of er iets aanwezig is wat in België enerzijds of in het land van bestemming een quarantainestatus geeft. Er bestaan dus verschillende lijsten met daarop de namen van de pathogenen die quarantainestatus hebben. En die verschillen naar gelang het land of het continent waar het plantgoed vandaan komt of naartoe gaat. Er zal dus een andere analyse nodig zijn en ook een ander certificaat uiteindelijk. Al naar gelang het plantgoed bijvoorbeeld naar het Verenigd Koninkrijk geëxporteerd wordt of naar Duitsland of eventueel zelfs naar Australië. Vinden we niks, dan is er geen probleem. Kan de export- of importoperatie gewoon doorgaan en krijgt de operator een certificaat. Vinden we wel iets, dan is er natuurlijk wel een probleem. En dan is dat een reden voor de overheid om die import of export te blokkeren en eventueel zelfs de zending volledig te vernietigen. Annemie en haar collega's werken daarnaast ook dagelijks voor de binnenlandse land- en tuinbouwproductie. Mensen die professioneel actief zijn binnen de land- en tuinbouwsector, die stellen soms een probleem vast op hun planten en weten niet altijd direct zelf wat er aan de hand is. Dan kunnen zij bij ons terecht voor een analyse. Ze brengen dan een vers staal binnen en dan gaan onze experten onmiddellijk starten met een brede diagnoseoefening om te kijken van gaat het hier mogelijk om een bacterie of een virus, maar het kan ook een nematode of een schimmel, een insect of een mijt zijn. Die experten zien vaak al aan de symptomen op de plant waar de oorzaak eventueel zou gelegen zijn. Maar als het niet onmiddellijk duidelijk is op basis daarvan, dan starten er verdere analyses en dan gebruiken we zowel de klassieke basistechnieken als ook meer geavanceerde technologieën. We geven sowieso altijd een analyseverslag mee met daarop wat we hebben vastgesteld. En als dat mogelijk is, als dat binnen onze kennis valt, kunnen we ook een advies of een bestrijdings- of een teeltadvies meegeven aan de klant. Het Vlaams Instituut voor Landbouw, Visserij en Voedingsonderzoek is niet de enige met een diagnosecentrum voor planten. Het maakt deel uit van een breed Europees netwerk.
Wij zijn samen met onze partner in Wallonië, Nationaal Referentielaboratorium Plantengezondheid. Dat maakt deel uit van een Europees netwerk dat aangestuurd wordt door een Europees referentielaboratorium. En daarbinnen gaan wij voor de verschillende gereguleerde plaagorganismen opsporings- en identificatietechnieken ontwikkelen die dan ook onderling worden uitgewisseld en aan elkaar worden aangeleerd. Belangrijk onderzoek dus. En daarbij moeten ze ook rekening houden met een aantal strikte veiligheidsregels. Veel van de organismen die we hier onderzoeken hebben een quarantainestatus. Het is dus absoluut belangrijk dat die hier niet kunnen ontsnappen. Vandaar dat we werken in labo's en serres die hoog beveiligd zijn en die vaak ook in onderdruk worden gebracht. Kortom, het diagnosecentrum voor planten is een bijzondere plek met een boeiend verhaal. Ik denk dat we echt een verschil maken, dag na dag, om de professionele land- en tuinbouw, maar ook de natuur en de tuinen en het landschap in het algemeen te beschermen tegen mogelijke indringers.